Zo, vrienden, ik heb me toch zwaar gedroomd vannacht. Oh, nou. Ik denk, ik ga het jullie gelijk vertellen. Want alles, dan ben ik het straks weer vergeten. Maar dat was geen pretje, vrienden. Nee, want GroenLinks en de Partij van de Arbeid, die gingen ineens verschrikkelijk winnen. En ik begon al te zweten, weet je. En ineens was Antje Dubbel T Kuiken, die was ineens minister-president. Kun je je voorstellen? En die ging overal, Dubbel T, die ging overal geld lopen uitdelen en ophalen. En die kwam ook bij mij en die zei van ja, Harry, geld inleveren. En ik protesteerde nog en ik zei ja, waarom moet ik geld inleveren? Nee, we gaan eerlijk delen. Hoor ik haar zeggen. Ik zeg, ja, eerlijk delen. Moet je horen, ik werk keihard en ik neem verantwoording en ik heb risico's genomen. Nee. En hup, en ik moest geld inleveren. En zij ging maar overal lopen uitdelen. Ook bij de buren en zo. En ik zag die man nog net uit zijn hangmatje komen. En die zei, dankjewel. En ik protesteerde. En Dubbel T zei alleen maar, ja, maar luister. Dit is nou eerlijk delen. Nou, vrienden, ja, en terwijl zij dan mee bezig was, zag ik ineens een groot gebouw van, en daar stond op, ministerie van Groen. En daar zag ik Knulletje Klaver achter het raam zitten. Knulletje Klaver, zo net onder het woord Groen. En dus daar zat hij, klaar, ja, ministerie van Groen. Maar ja, ik werd natuurlijk gek van die Dubbel T. Want ik denk, ja, ik kwam steeds maar geld halen. En ging maar door in die droom. En ik denk, goeie god, hoe kom ik hier het land uit? Dus ik ren naar het vliegveld. Maar ja, de vliegtax, die was al zo verschrikkelijk hoog. Het was niet meer te betalen gewoon om weg te vliegen. Dus ik in paniek. Ja, want ik denk, ja, hoe moet ik hier weg? Ik in paniek naar Hoek van Holland. Ik denk, ik neem de boot naar Engeland. Maar daar stond, ja, daar stond Knulletje Klaver. Van het ministerie van Groen, die stond daar te zwaaien. Die zegt, nee, er gaan geen boten meer naar Engeland. Ik zeg, waarom niet? Nee, we hebben het helemaal, de hele Noordzee hebben we helemaal volgebouwd. Nu, met windmolens, er gaat niemand, er wordt niet meer gevaren. Oh, vriend, ja, nu dan. En toen, vrienden, werd ik eens wakker. Zwetend wakker. Vrienden, zie, voel je ook de paniek? Helemaal over mijn toeren werd ik wakker. Het heeft heel lang geduurd, vriend. Het heeft heel lang geduurd onder de douche. Voordat ik weer een beetje mezelf was.